Ja, maar je hebt nou lekker chocolade. Ik ga er een eigen gedeelte op samen niet. Samen niet portion. Lekker peren, man. Die vissen is nu moet zo. Dat is toch een beetje. Oh, nou zie ik een mooi stuk. Hoeveel die porties nou? Nee, zo moeilijk. Klinkt porties. Is hij? Hoe groot? Zulke porties? Hoe groot is die porties? Papa, lekker gemaakt. Zo. Ja, zo. Ja, zei. Vreselijk stuk. Nee, maar dan kan je maar sfeer uitkomen. Dus hoe moet ik het zo snijden? Nee, daar is die portie dat opa doet snijden. Daar is er. Daar zie je. Daar is opa. Lekker. Daar zie je. Nee, jouw portie is 2 keer kleiner dan die. Dat niet. Ja, maar dat kan ik geen groot stukken krijgen. Susie Mary, opa tangates. Nee, daar is de rechte porties. Opa sa Opa is een vastman. Opa is een vastman. Je kan zien, ik heb al zout opgegooid. Dus ik kan weer afwassen. Iyon? No. No. Stukken niet. No. No. Hey. Hey. Daar is een swim. En dat broek is ook nat. Nee, Zara dan bang of is. Daar is bang voor de water. Soms heb ik nog een pier. Philippe, dat ik ook jullie vragen heb gezegd. Ik ga nou eens. Ik moet Kimi even doen. Zij moet naar die broekjes. Pull-ups. Ja, die hele trip van Massanella was weg. Wat? Huh? Nee, je rand in mijn zakken. Waar ben je? Dat is een rand bij. Ik weet je wel eens, dan moet je nog wat kijken, man. Zo'n groot meisje. Die kaarten vast is bij je pakken. Hij is niet sterk, zo hard geweest. Opa, video was dat die Hij was een heel sterk geweest. Maar ik heb het gevolgd. Dus ik was ook gevolgd zo. Ik heb het zo gevolgd. Met hij is dat aan. Ik heb het ook nog gevolgd. Oh, gaat hij. Hij is ook zo'n bijskeper, opa. Hij is zo'n bijskeper. Ja, hij is ook slecht hoor, ik kan wel mee samen, ik doe wel. Ik kan skeert maken. Nee, ik weet niet dat ik erop zie. Tata. Dan de Zara gaat die bijzen en die gaat bijzen. Als je zit dan in nodig in. Bye. Bye, Zara. Zara. Bye. Bye. Bye.
Zij maak je video, die Kung gewoon man. fighting. Pa. Nag-smile ka. Sarap. May phone siya. Hey. Alright, Lieve, haast je klaar, lieve? Ano, klaro.